Hoekenezen en reizigers van de Hoekse Lijn hebben afgelopen week een kortingsboekje gekregen met daarin kortingsbonnen voor onder andere lokale restaurants, strandclubs en nog veel meer. De kortingsbonnen zijn bedoeld als compensatie voor de vertraging van de Hoekse Lijn en zijn onderdeel van de promotiecampagne Proef de Hoek. Het is de bedoeling dat de ondernemers en de Hoekenezen hiervan kunnen profiteren. Ja, ik hoop natuurlijk dat die metro gewoon heel erg snel hier gaat komen. Maar in de meanwhile vind ik het echt supergoed dat ze deze actie hebben opgezet. Het is in ieder geval, ik geloof dat er nog veel meer weggezet kan worden. Maar deze actie is in ieder geval een begin. Dus kom maar op, ook voor de ondernemers. Ik denk, we moeten alles beter, of tenminste, we kunnen alles beter pakken om te zorgen dat deze actie een succes wordt. En dan gaan we daar gewoon zorgen dat de Hoek van Holland 4 seizoenen badplaats wordt. Dat is het doel. Wat vind je er dus van dat deze boekjes worden uitgedeeld? Nou, ik vind het wel een coole actie. We kunnen wel gewoon wat leuks gebruiken. Een beetje een oppepper. Ik vind dat een hele goede actie. Ik vind dat ze toch meedenken met de Hoeken. Omdat die spoorlijn of de metrolijn dat laat op zich wachten. Dat ze toch de lokale bewoners hiermee willen compenseren. Sommige bewoners vinden de actie onzin. Ook Sarif Ibrahim van restaurant De Boulevard is niet tevreden. De reden dat ik meedoet. Komt door die problemen van de metro. En normaal hebben wij als je vroeger die trein rijdt, hebben wij veel lopend. Nou, we maken wel ook een beetje omzet. Dat missen natuurlijk. We missen gewoon een goed omzet van. De gemeente mag wat doen. Niet de korting. Ze hebben wel die problemen voor verzorgd. En ze moeten gewoon een andere oplossing voorkomen.